Yvonne en Jacobien en Oda. Even vaststellen. Ziet nou wel mooi dat raadje. Ja, vind ik. Geen blauw, maar Nee, roze bij een Yvonne. Normaal heeft Yvonne alles blauw. Blauw, blauw. Die ik? Die is wel roze. heeft toch? Nee, dat is een long sleeve. Die hier gewoon krijgt bij het sporten. Lekker fris. Hey Diva. Yvonne. Jacobien. En Oda. One big happy family. Oh, ik zie het net goed. Echt best schattig. Wij best ook. Ja. Het is best moeilijk, hè? Ik snap het. Dit is Tekla. En dit is Tjerkje. Tjerkje is nog een beetje bang. En ze gaat dreigen. Ja, dat boeit mij net. En dit is Vera. Even uit elkaar, dat is wel een goede zaak. Dit is Wimmy. Oh, Frida. En buiten ruimt het echt heel goed. Glanst. En het weer is ook lekker waar de laatste weken. Dit is Reina. En Sanne. Jos. Marije. Mathilde. Maar de single. Die is hartstikke goed. Hey, Ginny. Lianne. En Johnny. Hoi. Yvonne en Jacobien.
Hildo. Dat is Frida. En Wemmy. Joehoe. Geertje. En Wouter. Hester. En Willem. Oep, hij gaat alle touwen dus kapot. Is zo leuk. Hey. Never hoor. It's a rainy day and over there are a rising star, Rens, Janko en Pieter. Zo. Ik ga net naar ze daar. Sally en Wunder. Wat just Sally? Oh. Nou, zusje het Spidey. Rijntje, Uniek, Wunder en Sally. Ze vindt ze wel eng. En daar is Bjarni. Even op onderzoek uit. Ik krijg al de rillingen als ik een helikopter zie. Ga je maar langs. Ja.
Nou, that's it. Hey, Spidey. Wat wie dat, Sally? Sally denkt elke keer, wat is dat voor lietsding? In de witte vleien. Wat is dat voor beestje? Zie ik een beest. Dit is hartstikke groot als mij. Ik ben hier een stukje tree aan het verzetten. Zodat Spidey en Bjarni een beetje extra hebben we. Dus daar ben ik even bezig.